Nou, bij leeruitkomst 1, onderzoekend vermogen, positief, je hebt een ruime onderzoekspopulatie. Het is nog nooit eerder gedaan op Curaçao, vernieuwend. Alleen de financiën had je niet uitgewerkt. Een minpuntje. Gaven wij de standaard aantal 3,5 van de 5 punten. Yes. Dan gaan we naar het tweede. Ja, de bachelor reflecteert op de toepassing van onderzoekende houding. Is nieuwsgierig, een open houding, kritisch zijn, willen begrijpen. Ja, dat doe je in principe, hè? Je bent kritisch, et cetera. Dat vonden wij eigenlijk meer dan gemiddeld. Dus daar geven wij 4 van de 5 punten. Dan vinden wij hier, de bachelor heeft een integere houding, gaat constructief en effectief om met morele spanningsvelden en weegt daarbij publieke belangen zorgvuldig af. Nou, daar hebben wij 5 van de 5 punten gegeven, want je bent heel eerlijk. Je bent eerlijk naar de begeleider, je vraagt advies wanneer dat nodig is. Je hebt ook aangegeven, met die andere politicus die wat vroeg. Ook in jouw portfolio bachelorproef schrijf je van distantie van persoonlijke belangen. En dat is best moeilijk op het eiland, want iedereen kent elkaar. Het is allemaal ons kent ons, dus ja, daar geven we je volledig aantal punten voor. Dan een wendbare professional die in staat is een kritisch oordeel te geven en te ontvangen. Blijvend ontwikkelen. Een eigen visie op de kwaliteiten die worden ingezet om bestuurders afproduct. Nou, dat is gewoon goed. Daar hebben wij 5 punten gegeven van de 5. En dan hebben wij de standaard, de bachelor profileert zich als een bestuurskundig professional. Met een heldere visie op het beroep en vakgebied, et cetera. En daar vonden wij van, je bent nog wat zoekende. Je hebt nog wat meer verdieping soms nodig van, wat wil ik nou, waar kan ik dat doen? Want ook in Nederland op welk willekeurig ministerie heeft natuurlijk een band met de Caribbean, met de eilanden. Zeker met de BES. Ja. Hey, ik weet, OCW. Het BES is OCW heeft direct met de BES te maken, met het primair onderwijs. Zeker. Dus wat dat betreft kun je ook daar zeg maar de link met de Caribische eilanden leggen. Zeker. Dan bachelor communiceert effectief, overtuigingskracht, neemt op passende wijze de regie. Ja, dat doe je, maar we vonden het kan nog concreter. Soms kun je het concreet maken en ook je praat ook snel en veel, maar je kan ook wat gestructureerder soms. En dat daarom 3,5 van de 5 punten. Totaal al gezegd kom je uit op 24,5 punt. En dat is dan het eindcijfer 8,2. Mooi. Wow. Ja, ik ben blij. Wauw. Nou, ik wil feliciteren. Gefeliciteerd, Gina. Fabien. Maar ik had wel toch een beetje zin beginnen met Wendel. Ik ga het wel in de pappenwens doen, ja? Wow. Een beetje, toch? Of niet Wendel? Zie wat je mag. Nou, Wendel en Mieke, maar ook toch dank je voor je leuke tijd samen. Dank je voor je goede begeleiding. Bastiaan van de Best, zeker. Dus dat was de minha toch van mij bij Skachiputabo. Dus ook niet dat ook realiseer zijn, maar Skachino dat zijn van mij bij Skachipro. Jij bent de best. Então, danke por sempre por dar uma para mim, não mais que solamente como dois trabalho, pero também como só com luisterende oor, botar dat sempre para escutar. Isso é uma loucura, né? Então, eu sempre waardeer heel erg. Então, também por sempre botar o bisamo com botar proud de mim, então se dá muito botar nome toch push, para seguir, então botar meu coração bem contente. Dus ik heb nogmaals dank en te espero para o futuro. Nós vamos seguir assim algo, zeker. Seguro, nós temos outro trabalho base. Pessoal, Bostuk tem que voorbeeld para nós prosseguir daar, Ibaje. Seguro. Maar je dank je, much love. Dankjewel. Nee, maar Ron, ik wil je ook heel erg bedanken. Want ja, toen Marcia uitviel, je had ons ook heel goed opgevangen. Het was volgens mij ook je eerste keer dat je studenten begeleidt. Dat heb je ook uitstekend gedaan. In de leerkring had ik nog nooit eerder gedaan. Dus ook dat je altijd aan het begin van de leerkring zei van oké, dat had je altijd de vraag van oké, hoe gaat het met jullie? Zijn jullie gezond? Dus dat waardeer ik ook, want dat is ook heel menselijk van jij, dat je ook dat eerst vraagt en daarna gewoon meteen in de les. Dat had je ook ons heel goed begeleid, ook ons heel goed geholpen bij je met onze stukken praten voor mij. Maar ook over Dennis en Frank, dus dankjewel daarvoor. En we zullen elkaar sowieso zien in de toekomst. Ja. Dankjewel. En Marcel ook.
Want je was ook mijn eerste begeleider in het begin. Dus volgens mij tot februari of zo. Dus dat was ook een lange tijd. Dus dankjewel ook dat je zeg maar de link was. Met zeg maar Haagse en met Gwenda. En dat je altijd daar was voor ons. Ja, voor mij dan. Want toen tijd was ik alleen in de eerste instantie. En dan kwam de andere. Maar jammer genoeg was je toen uitgevallen. Maar je was ook de beste begeleider ooit toen. En ik waardeer alles dat je doet eigenlijk voor de eilanden. En blijf maar doorwerken voor de eilanden. En dan zien we elkaar sowieso in de toekomst. Ja, toch? En sowieso misschien een master. Dat weten we nooit. Nou. Daar kom ik zeker bij. Ja, er is toevallig. Dat is een nieuwtje. Even kijken. Ja. Vandaag was Flora Goudtappel hier in huis. Flora Goudtappel is hoogleraar op de UOC. Ja, ze was decaan. En, de regering van Curaçao heeft vorig jaar al middelen beschikbaar gesteld voor een professionele master. En we hebben net een gesprek gehad met de collegevoorzitter, college van bestuur, Elisabeth Minneman, om te zorgen dat die master er komt. Dat de minor de pre-master wordt. Wauw! Heb je ook de pre-master gedaan? Mooi. En dan, Dat telt ook voor mij, toch? En dat Toen weer dat telt ook voor jou. Ja, voor de zekerheid. En dan, dus we gaan samenwerken met de UOC, met de Universiteit van Aruba, de Universiteit Utrecht en de Haagse Hogeschool. Daar is er is een letter of intent voor afgesproken. Ik ben de vertegenwoordiger van de Haagse Hogeschool. Dus we gaan werken aan een soort leven lang